Wat is de bedoeling? We zullen nu naar de bosk en we zullen de viever onveilig maken met wat nieuwe kabouters, wat nieuwe pjeltjes en we maken het weer mooi. We zijn hier aan de Vegelins-viever, de viever die hier in de Vegelinsbossen online is in Santegerieten. Er zijn een soort activiteiten om die viever heen. En daar hebben wij nu een kabouterpaad omheen in onderhoud. Ja. Die is leuk, hè? Dat is een liedje. Daar gaat hij, hoor. Ja. Wij binnen van het winter ben we elke vrete maand bezig geweest met het zagen van kabouters. We krijgen dus stammen uit het bos en dan zagen we dus kabouters bij ons in de hobbywerkplaats. En dan, nou ja, wat er dus vervangen wordt, moet dat proberen we zo goed mogelijk na te maken. En daar ben ik een aantal nieuwe kabouters bij, dat we zeggen van nou, dat zouden we er ook wel graag bij willen. Nou ja, dit is Paulus de boskabouter, dus ik ken je van. Nou, maar ken deze plaat? Die ken plat. Nou? Zullen we er even Even een joegheidje van hebben? Ja, hij geeft mij peel en over zelf. Nou, hij knapt gewoon, denk ik. De wie er al. Ja, sure. Het is kaperaal. Dus ik wil mee wat. Voor waar doe je hem dit? De ben, hè? De band, maar ik voor uzelf. We vinden het zelf ook heerlijk om hier in de bos te rennen. Harry en ik hebben zelf ook een hoen. Dus we zijn hier soms dagelijks. Het is gewoon genieten. En het is ook genieten als je hoe de meesten ervan genieten. Wat komen we al iets in, creaties van je? Dat rent van een ijsbeer. Tot de sterren. Ik heb ooit nog een sterren maken. Tot bosgeesten die uit een BM komen, of die in een BM zitten, mag ik eigenlijk zeggen. Maar het zijn dus net alleen maar kabouters die je hem onderhouden. Nee, hè? Nee. Dit is wie een draak. En nou ja, hij wie zo heeg ongeveer. Dus en nou ja, dat wie al je verratten. En dan hebben we de goede stikken, of de slechte stikken eruit zagen. En nou ja, ik denk, nou maak ik er een mooie hazen van. Hoe leeft een kabouter in het bos? Dat hing het een beetje van het publiek ook. Want we hebben in het verleden was wat gesodemieterhand met mensen die menen dat ze onder kabouters zitten moesten. Daar heb ik al eens een paar kabouters zwom. Maar ik moet eerlijk wezen, de laatste tijd gaat het hartstikke best. En we zijn hartstikke tevreden met hoe het op dit moment gaat. En daarom is het gewoon heel leuk om het te onderhouden. Want in het verleden, hier is nog wel eens een keer het idee, waar doen we het eigenlijk voor. Maar Sint-Wurg is dat echt oors.